Het is wel een beetje nauw, hè? Hè? Vind je niet? Wat krapjes. Even een beetje krapjes, maar het andere plekje was beter. Daar was drukker op dit moment, denk ik. We hebben wel het weer goed mee, maar misschien komt er nog hoor. Misschien dat ze allemaal vanmiddag komen. Maar daar was het ook heel veel rondjes kijken, even rondjes lopen en dan pas kopen. Maar nu gaat het rondje wat minder snel, hè? Als jij mocht kiezen, waar zou je dan het liefst staan? Ik denk toch oude plekje. Maar aan het einde van de dag weten we het zeker. Dus even afwachten nog. Dus, ik weet er is een beetje benauwd voor. Ik denk alle krap op elkaar, dat die op de Technische Kaderstraat mooi heen en weer. Maar het ziet er goed uit. En ik ben bang dat vanmiddag het vol rent dat wat krappe bedoeling wordt. Maar het ziet er gezellig bij, moet ik zeggen. We zitten daar on is Max. Ik kon daar net meer mensen kwijt. Moest iedereen hier neefverkeerpje. En we hebben hier gewoon wat meer rondte. De politie en de brandweer wilden graag de boel daar vrij hebben. Vanwege de calamiteitenroute is het beter dat het daar net is. En hier in de binnenstad, het is natuurlijk voor de ondernemers van de binnenstad zelf is het natuurlijk prachtig dat dit hier plaatsvindt. 700 meter meer. Oh, vandaar. Vandaar dat je zo moe wordt inderdaad. Ja. Oh, 700 meter meer. Daarom zijn er zoveel. Mes, ja, inderdaad. Ja, nou, je houdt steeds meer. Voor mijn zus moet ik ook vasthouden. Voor de rest hoorde dat niet. Dus je blijft bezig. We zijn allemaal net begonnen. Dus ik denk dat we straks nog een keer naar de auto moeten om uit te laden en dan opnieuw. Normaal maar we het in 8 weken verdienen. We lezen eigenlijk al een goed 4 weken achter. Dus we moeten in 4 weken hard werken. En komt het nou goed, Joert? Het gevoel is wel goed, jawel. Ja, het komt wat later op gang, maar het gevoel is wel goed.